Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dankjewel dat jullie... Goedenavond Chaya, hoe gaat het? Goeiedag, goedenavond. Ja, goedendag allemaal. Vandaag gaan we verder met onze principes. Ik heb een hele leuke dag gepland voor jullie vandaag. We gaan vandaag hebben over orde. Dag Anna. Dag Florencia, Bonocci. Hoe gaat het allemaal? Ja, leuk dat jullie er weer zijn. Geweldig. En we gaan vandaag hebben over orde. Dat is in de pijplijn, dat gaan we vandaag erover hebben. Ik wil alleen maar jullie erop attenderen dat als je de occulte symbolieken niet begrijpt, dat is voor degenen die hier voor het eerst zijn, ben je, zoals ik zou zeggen, symbolen analfabeet. Deze symbolen zijn overal om ons heen en de duistere occultisten gebruiken ze om boodschappen in onze gedachten of onderbewustzijn te injecteren eigenlijk. Dus denk aan bijvoorbeeld marketingtechnieken die in wezen op hetzelfde uitgangspunt zijn gebaseerd. Dus als je niet gelooft in de mumbo-jumbo, zoals je misschien kan zeggen over de geestelijke wereld, dan denk aan marketingtechnieken en dan kan je begrijpen dat als je bepaalde reclame ziet, dat je dan zeg maar geneigd bent om producten te gaan kopen. Nou, daarover ga ik het hebben. Ik ga hebben over die technieken, manipulatietechnieken en hoe je deze zeg maar voorbereid kan zijn, zodat mensen jou niet zomaar voor de gek houdt. Ja, goedemiddag, Bonocci. Morelli van Thijs, Bonocci. We gaan starten. Laat me eventjes mijn sheets erbij halen. Ja, goeiedag. Voor degenen die hier voor het eerst zijn, je kan mijn werk grotendeels zeg maar op mijn website vinden. Dat is dan thegreatworkexperience.com, HTTPS. Het is een secured socket layer. Het is veilig dus. En dan moet je thegreatworkexperience.com intoetsen. Daar krijg je mijn podcast. Zeer interessante onderwerpen. Daar maak ik ook seizoenen. En in elke seizoen focus ik eigenlijk op bepaalde onderwerpen. Ik heb een aantal artikelen daarop ook. Onder media krijg je eigenlijk deze programma, Eigen Pad. Je krijgt ook het programma van Pika Pika en Eigen Pad, waar ik dan als gast was. Bij Pika Pika krijg je ook daar onder media, dus je kan alles daar ook volgen. Die is ook gekoppeld met de Facebook pagina van Pika Pika. Dus uiteindelijk op de Pika Pika Facebook pagina krijg je ook alle video's van mij en natuurlijk ook van de Pika Pika platform. De RS feed, dat is een speciale adres, kan je zeggen, die je in je eigen podcast kan plaatsen. En dan krijg je een soort van alert wanneer er nieuwe podcasts beschikbaar zijn. Van mij in ieder geval. En natuurlijk heb je een hele grote website waar je dan van alle soorten informatie kan krijgen. Het is allemaal gratis, jonge mensen. Ik heb ook een boek geschreven, Anarchos, gaat over vrijheid. En de mogelijke, je kan zeggen, een mogelijke oplossing voor de huidige situatie. Het is een gedachtegang die wellicht beter zal zijn dan wat we nu ook al hebben in de wereld. Je begrijpt wel dat wat we nu hebben in de wereld onzin is eigenlijk. En in mijn boek probeer ik dan toch wel uit een andere hoek informatie te verlenen aan het publiek. Je kan, als je het koopt, draag je eigenlijk bij aan mijn werk. Kost niet zoveel, volgens mij is het €3 voor de digitale versie en €7 voor de fysieke boek.
Ik denk binnenkort probeer ik ook de hardcover, dus een hardcover zeg maar, te lanceren. Dat je dan ook niet alleen maar de paperback, maar ook een hardcover versie kan kopen. Die zal waarschijnlijk een klein beetje duurder zijn dan de €7, maar we gaan het zien hoeveel dat gaat worden. Je kan ook daar bij donaties, kan je mij ook vrijwillig zeg maar iets doneren. Hoeft niet, maar natuurlijk zeer op prijs. Dan kan ik een beetje mijn kosten ook bekostigen. Voordat we beginnen, en ik zeg het altijd voor degenen die hier voor het eerst zijn, degenen die al elke week bij me zijn, die weten dit al. Maar voor degenen die hier voor het eerst zijn, begrijpen wel dat in het occultisme praten ze over beginnen. Je moet initiëren. Dat is iets dat je dan doet. Je gaat jezelf voorbereiden. Initiatie is eigenlijk simpelweg basisconcepten uitleggen. Wat is moraliteit? Wat is waarheid? Bestaat goed en kwaad? Dat soort dingen. Bestaat God? Want dat zijn altijd dingen die we hebben. Wat doen we hier? Ja, dat noemen ze dan initiatie. Initiëren. Je gaat dan initiëren. Dus in het occulte, het beginnen heeft altijd een hele vooraanstaande symboliek. Het is iets dat heel belangrijk is. Want zonder die informatie kan je de rest niet begrijpen. En dat zie je ook wel in de wereld waarin we leven. Mensen begrijpen niet wat er gaande is, omdat mensen niet zijn geïnitieerd. Mensen begrijpen niet hun relatie met de wereld. Hun relatie met God. Als die bestaat, ja of nee. Dat maakt niet uit. Ja? Maar hun relatie ook met elkaar. Mensen begrijpen dat niet. En waardoor wij dan zeg maar fouten maken, fundamentele fouten maken, die ons natuurlijk in problemen zetten. Benootje Roxana. En dat is in principe wat er nu gaande is. Wij begrijpen niet wat aan de hand is. Waardoor mensen besluit nemen op basis van wat ze voelen of op basis van wat ze dan hun opinie, die eigenlijk nergens op gebaseerd zijn. Oké? Dus het begin is altijd het belangrijkste. Daarom ben ik ook begonnen met 7 principes. Dat zijn 7 basisconcepten die wij moeten begrijpen om onderling met elkaar om te gaan. Oké? Dus er is niks nieuws onder de zon. Dit soort concepten is niet door mij bedacht. Het zijn dingen die dan oude eeuwen kennissen die in mijn handen zijn beland op een of andere manier. En ik heb het allemaal opgesteld en ik kan zeggen samengevat, zodat de mensen van vandaag tenminste in een makkelijke manier kan begrijpen, op een makkelijke manier kan begrijpen. Ja? Mijn presentatiestijl kan wat strijdlustig zijn soms. Ja? Je gaat me horen soms gelden. Ik probeer me zelfs in te houden nu tegenwoordig, want ik ben heel netjes op Pika platform, maar soms dan door de passie die ik heb, ben niet boos hoor, passie. Ja, dan hoor je mij dan zeg maar het een en ander zeggen. Maar het belangrijke van het allemaal, van het verhaal is van verander dat de essentie van de boodschap. Want ik zeg altijd, waarheid door zijn aard, ja, is voortdurend in oorlog met bedrog en leugens. Wat ik altijd zeg tegen mensen is, men denkt dat het goede, ja, slap is. Ja? Het goede moet alles accepteren, moet genadevol zijn. Nee, absoluut niet. Het goede is erger dan het kwade. Dus als ik jou zou zijn, zou ik heel goed oppassen voordat je slechte dingen doet. Oké? Het goede is genadeloos met het kwade. Genadeloos. Ja? We hebben geen genade met het kwade. Dus maar wat we wel doen is we onderwijzen. We vertellen 100 keer. Totdat je het begrijpt. Maar op het moment dat het gecorrigeerd moet worden, wordt het genadeloos gecorrigeerd. Daarom is het eigenlijk, dit soort lessen moet men gehoor aangeven en leren ervan. En zeggen van, weet je wat, het is niet zo'n slecht idee om toch wel een beter versie van mezelf te zijn. Oké? Dus, maar je moet ook wel begrijpen, dus om tot die conclusie te komen, moet je ook begrijpen dat er iets mis is met de wereld. Ja, meestal krijg je mensen in mijn show die begrijpen wel, hey, er is iets niet goed gaande. Oké?
Dus want anders wat doe je hier? Als je denkt dat alles oké is en alles perfect is en dat de wereld perfect is, dan zeg ik tegen jou van verlies je tijd niet, ga gewoon iets anders doen met je tijd. En voor degenen die wel begrijpen dat iets mis is, nou, jullie zijn natuurlijk hartstikke welkom. Ja? De vraag die je altijd moet vragen is, probeer je het juiste te doen en accepteer je het juiste antwoord? Want heel vaak het ego zit ook in de weg. Ja? Want men moet begrijpen hoe de mens werkt. Je eigen zelf, je eigen ikke. Hoe werkt dat? Hoe kan je gemanipuleerd worden? Ook al denk je dat je niet gemanipuleerd wordt, soms word je nog steeds gemanipuleerd. Okay? Niemand is eigenlijk 100% vrij van manipulatie. Maar op het moment dat je wel begrijpt hoe het werkt, dan zet je jezelf in staat om als winnaar uit het spel te komen. Want daar gaat het eigenlijk. Het is allemaal een spel, maar het is een gevaarlijke spel die ze met jou spelen in ieder geval. Oké? Dus we gaan vandaag niet deze houding nemen. We gaan niet ons hoofd in de zand steken. Ja? Want kijk wat gebeurt hier. Je kont is in de lucht. Dus oppassen. Want ze gaan het helemaal droog erin stoppen, jongens. Geloof me maar. Dus je moet echt oppassen. En we gaan niet als een klein meisje dit doen. Want dit is wat eigenlijk gebeurt nu, min of meer. Als we niet oppassen, dan komt het nog steeds in droog. Ja? Dus wij moeten zeg maar onszelf klaarstomen, klaarmaken voor wat er te komen zal. Want ik weet niet wat je weet. Als je niet begrijpt dat wij in speciale tijden zitten, dan let je niet op. Dan weet ik niet wat ik je moet zeggen. Oké? Dus de tijden nu zijn kritische tijden. Onze houding en onze oplossingen die we nu bedenken, die gaat dan heel belangrijk zijn voor onze toekomst. En als wij zomaar laten sollen met onze vrijheid en we doen niks, we doen dit, zoals die meisje hier. We zijn bang. Ja? Ik ga je vertellen wat bangheid gaat maken van een persoon. Ja? Daar ga ik vandaag erover hebben. Ja? Dan gaan ze ons naaien. En droog ook. Ja? Dus we moeten echt bereid zijn en klaar zijn om verandering te brengen en ons mond open te maken. Ja? Daarom ben ik hier om, kan je zeggen, om een beetje als voorbeeld te zijn voor anderen. Je hoeft niet bang te zijn. De machten en de krachten die voor ons zijn vele malen groter dan hetgene die nu actief is. Maar het punt is dat wij laten het toe. En op het moment dat wij zeggen van nee, niet meer, dan gaat de andere zeg maar, partij zeg maar, inschakelen. Zolang we dat niet doen, gaan ze het niet doen. Want we hebben een vrije wil. Oké? Dus het doel is uiteindelijk, ja, dit is geen religieus programma. Ja? Ik begrijp wel dat er iets hoger is dan de mensen alleen. Ja? Dat betekent niet automatisch dat ik religieus ben. Dat betekent ook niet automatisch dat ik in bepaalde goden geloof, ja of nee. Als jij daar mijn positie daarin wil weten, dan heb ik dan zit het allemaal verwerkt in mijn podcast. In principe religie, die hebben ook een occulte origine. Ja? Maar dat haalt niet weg dat ik tegen jou zeg wat je moet geloven, ja of nee. Iedereen moet bepalen wat hij wel of niet moet geloven. Maar ik zet voorkeur aan weten. Ja? En ik wil ook iedereen vertellen dat er is geen inherente wijsheid in kennis alleen. Dus wat je gaat krijgen van mij is kennis. Daaruit kan je het niet allemaal. Dat gebeurt. Er gebeurt niks als je alleen maar luistert naar kennis. Je moet het eerst begrijpen. Dan moet het op een of andere manier, je moet liefde genoeg hebben om te zeggen van, voor mij is het wel belangrijk, ja, mijn leven, mijn vrijheid, onze wereld. Voor mij is het wel belangrijk. En dan, dat zet je tot actie. Je gaat dan zeg maar dingen doen om ervoor te zorgen dat wij vrij worden, nog vrijer worden en ook blijven. Oké? Dus ik doe mijn deel. Dat is dan jullie deze informatie geven.
Maar iedereen heeft ook zijn missie. Die is hier niet voor niks. Ja? Dus ik ga mijn best doen om jou ook inzicht te geven over dingen die wellicht vroeger niet bekend was. Occult was voor je. Occultisme betekent het is verborgen. Dat is alles, betekent niet slecht. Ja? Wat ze hebben gedaan in de wereld, op televisie of in de media, is verduisteren. Dingen die goed zijn, slecht praten. En dingen die slecht zijn, goed praten. Ja? Dus dat doen ze heel vaak. Het is een techniek, een occultische techniek. Het is een techniek dat de donkere occultisten, zeg maar, heel vaak gebruiken. Om mensen in de war te brengen. Ja? Want je weet niet wat je moet doen. Vandaag heb ik gekozen voor de keizer. Want de keizer, wat hij doet is, hij brengt orde. Ja, want we gaan ook hebben over orde. Het uiteindelijke doel, wat mijn hoop is, dat ik jullie genoeg tools geef, ja, gereedschap, om goed te handelen. Dat is mijn doel. Dat is het enige wat ik wil. Ik wil niet mijn ideeën op jullie drukken. Ja, ik geef je alleen maar een begin dat je kan zeggen, oh, misschien moet ik dan daarover ook denken, ja. Ja, ik ben niet degene die dit informatie, zeg maar, heeft bedacht. Absoluut niet. Dit is, als je me vraagt, dit zijn kennissen van Hermes Trismegistus. Ja, het zijn boeken van hem. Soms is het een beetje moeilijk om te krijgen, maar voor degene die het echt wil hebben, dan moet je even een e-mail sturen naar Riet of zo. Dan probeer ik, zeg maar, zoveel mogelijk boeken van Hermes naar jullie te sturen, als je dat geïnteresseerd bent. Ja. Sommige boeken kan ik je niet sturen, omdat het misschien nog auteursrechten erop hebben. Maar ik ga mijn best doen om jullie het zoveel mogelijk te geven. Als je dan geïnteresseerd bent om te lezen. Ja. Er is een tekst in de Bijbel dat ik zo leuk vind. Is dat gij zult de waarheid kennen. Niet alleen maar weten, maar kennen, begrijpen. En de waarheid zal je vrij maken. Het is alleen maar de vrijheid maakt je vrij. Anders word je tot slaaf gemaakt. En dat ziet het ook op het moment dat mensen in leugens en niet alleen maar in leugens, maar eigenlijk in bedrog besluit nemen, dan worden ze tot slaaf gemaakt. Oké? Mentaal en fysiek. Want ze zetten jou, want het is inherent. Het is niet, als je mentaal vrij bent, dat projecteer je ook in de wereld uiteindelijk. Als persoon. Maar als je mentaal vrij bent, collectief als ras, dat wordt ook geprojecteerd in de wereld. Ik ga jullie precies wetenschappelijk uitleggen hoe dit werkt. Zodat je dan, zeg maar, begrijpt dat dit geen hocus pocus is, maar iets dat wetenschappelijk bewezen is zelfs. Oké? Je ziet daar de keizer, ja, die zit daar stabiel. En die heeft je kan zeggen een ank, maar het is ook de teken van Mars. Oké? Nee, Farida, geen probleem. Je bent altijd welkom. Welkom. Geen probleem. De keizer, die zit daar. Nee, ze vragen, in deze tijd zijn we vrij. Nee, absoluut niet. We denken wel dat we vrij zijn, maar we zijn het niet. Ja? En ik ga jou een voorbeeld geven waarom we niet vrij zijn. Glenn, ik heb een vraagje. Misschien is het niet relevant, maar welke tarotkaarten gebruik je? Ik wil dat we via Google opzoeken. Ik heb van het medium nou, mijn tarotkaart, ik heb van deze tarotkaarten volgens mij, ik weet niet welke ze zijn. Ik gebruik normaal gesproken de white kaart. Ik ga het niet zo goed uitspreken. Maar wat ik ook gebruik is Bota. De Bota tarotkaarten. Die krijg ik ook. Die kan je volgens mij ook online krijgen, maar die zijn Engels. En ik heb omdat dit een Nederlands programma is, heb ik dan mijn best gedaan om al die tarotkaarten die ik ga gebruiken in het Nederlands te krijgen. En ik gebruik gewoon deze. En ik vind ook de kleuren ook zo mooi en zo vol. En spreek je aan eigenlijk.
En de keizer heeft in zijn hand, in zijn rechterhand, het symbool van Mars. Daarom zeg ik tegen jou ook, en het symbool van Mars, daar komt het woord ook martial arts van. Ja? Daarom waren de Aziaten ook heel erg bang van Mars. Mars in het occult is een hele krachtige en je kan zelfs gemene kracht. Hij komt en hij verandert mercilessly, zonder genade. Het is een planeet van oorlog. Daarom zeg ik ook tegen jou dat waarheid in zijn aard voert oorlog met bedrog en leugens. Dus het is geen kracht, lievelingskracht. Oh, hij is zo lief, hij is het goede kracht. Dat is ook verduistering. Mensen hebben, de media heeft je dat verteld, dat iemand die goed is, altijd genade moet hebben. Dat is niet waar. Dat is absoluut niet de waarheid. In feite, ja, deze kaart laat het ook zien, die meneer daar, die keizer, die brengt orde. En orde wordt gevestigd op het moment dat je de slechte eruit haalt. Je moet eruit halen. Ja? Dus dat is dan zeg maar het punt. En hij wordt geregeerd door Aries. Dat is ook leiderschap. Dat betekent dat je ook die kwaliteiten moet hebben. Oké? En hij is bekroond. Hij is bekroond, want hij begrijpt, hij is een keizer, een koning van de zelf. Hij begrijpt wat de natuurwetten zijn. Hij begrijpt hoe het allemaal werkt. En hij is in zijn recht. Daarom brengt hij ook orde. Omdat hij weet dat hij in zijn recht staat. Ja? Dus, en dan zie je daar zeg maar zijn staaf. Dat is ook het symbool van Mars. En je kan ook zelf zeggen dat het symbool is van Ankh. De Ankh van de Egyptenaren. Die lijkt ook heel erg hierop. En dat is eigenlijk de kracht van leven. Dus het is een beetje het idee van deze tarotkaart. Ja? Niet vergeten, leerbaarheid is heel belangrijk. Hoe leerbaarheid ben je? Hoe sta jij? Hoe plaatst de student zich in de beste positie om te leren? Ja? Plaatst de student zich in de beste positie om te leren? Dat is dan de vraag. Ja? Lage leerbaarheid, rigide twijfels. Je twijfelt alles wat ik zeg. Ja? Of je bent te naïef, je gelooft alles wat ik zeg. Ja? En hoge leerbaarheid is, je hebt gezonde twijfels en je hebt een open geest en je bent bereid om te leren en te veranderen. Dat is dan hoge leerbaarheid. Dan ga je leren, anders ga je nooit leren. Oké? Dus we gaan niet deze geloofssystemen bespreken. Toevallig vandaag ga ik wel een klein beetje diep in The Great Reset. Dit boek, ja, van Mars. Ja, dat klopt. Anna zegt van, mijn man was een Arisch ram en zijn planeet was Mars. Ja, dat klopt. Ja, want orde brengen. Dat is de keizer, dat is de tarot. De keizer brengt orde. Oké? Dus, maar je moet natuurlijk die tools hebben en je moet in je recht staan om orde te brengen. Oké, dus, maar even terug op deze leerbaarheidsverhaal. De presentatie is helemaal niet gebaseerd op deze geloofssystemen. Dus politiek eigenlijk niet. Gefinancierde wetenschap ook niet. Religie eigenlijk ook niet. En ook niet geldsysteem. Onze oplossingen zitten niet in deze systemen. Het zijn ook allemaal geloofssystemen. Voor de mensen die denken dat dit geen geloofssystemen zijn, begrijpen niet wat ze aan het doen zijn. Sorry, het is een geloofssysteem. En wat ik bedoel met gefinancierde wetenschap, dat heb ik al vorige keer ook uitgelegd. Dat op het moment dat gefinancierd wordt die wetenschap, dan kunnen ze alle resultaten dat ze maar willen, ja, kunnen ze maar bedenken en de mensen vertellen. Ja, je kan wel zeggen, ja, maar dat doen ze niet. Ja, natuurlijk. Je bent dan natuurlijk daar en je kan alles controleren. Daarom in het mystieke pad zeggen ze ook dat jij degene bent die het ervaart. Jij ervaart het. Je hoeft het niet te anderen hoeven niet te vertellen. Want jij kan het zelf ervaren. Wat ik wel leuk vind van wetenschap is, het draagt bij aan de totaliteit van de mysticus. Oké? Dus Bonucci. Er is een vraag hier van Eva.
Waarom worden wij beheerst door occulte krachten die niet zichtbaar zijn? En hoe heeft het zo ver kunnen komen? Nou, ik ga eerst uitleggen hoe het zo ver is kunnen komen. Omdat wij laks zijn. Mensen zijn lui. Mensen zijn in de gemachtzucht. En men wil liever informatie ontvangen dan zelf op zoek gaan naar waarheid. Het probleem is dat onze wereldbeeld is vergiftigd. Men denkt niet, men gelooft niet. Men weet niet dat de waarheid bestaat. Er bestaat een waarheid. Een absolute waarheid. En die waarheid kan je zeggen, dat die zijn de natuurwetten. En mensen, die zijn niet van bewust van deze wetten. Want in hun hoofd, waarheid bestaat niet. Iedereen heeft een opinie, iedereen kan bepalen wat hij wil. En daar begint het gevaar. En op het moment dat je dat gelooft, dat je dat denkt, creëer je automatisch, zet je jezelf eigenlijk klaar om voor de gek te houden worden. En voor de gek gehouden te worden. Dat is het eigenlijk. En men gaat nooit tegen jou vertellen, luister, ik ga je voor de gek houden. Nee, het moet zodanig overgebracht worden dat jij in jouw hoofd het idee hebt dat jij degene bent die dat heeft bedacht. Dat geweldige ideeën die je hebt. Ja, het goede, zogenaamd goed voor de mensheid. Oké? Zo moet het blijken. Het moet eruit komen alsof jij degene bent, jouw eigen ego, degene is die dat heeft bedacht. Daarom is het soms zo moeilijk om erachter te komen. En de enige manier waarop je dat kan erachter komen is gewoon de waarheid weten. En als je het weet, niet geloven, weten. En als je het weet, dan kan je meteen deze dingen gewoon siften. Je kan het gewoon duidelijk zien ook. Ja, je haalt het weg, je ziet het heel duidelijk. Dus als je dan... En deze occultisten, deze donkere occultisten, die zullen altijd in de achtergrond blijven. Dus wat je ziet in de regeringen, zijn mensen die het goed bedoelen in de regeringen, maar die moeten de agenda van de occultisten gewoon volgen. Dat is het gewoon nou eenmaal zo is. Zo is het in elkaar gezet. Oké? Dus het probleem die je krijgt is dat je dan de problemen van de wereld niet kan oplossen met de instrumenten van chaos, noem ik dat. Want in ons hoofd, we hebben dit soort systemen nodig om orde te brengen. Niks is ver van waarheid. Wat ze brengen is meer chaos. Ja? Dat is wat ze brengen. Ze brengen geen orde. Omdat ze dan, zeg maar, laat me het even zo noemen, de heilige orde die al bestaat, ze verstoren dat. Ja? Daarom zijn ze ook gemaakt. Want er is een plan. De plan is eigenlijk om ons zoveel mogelijk te controleren. En in het boek The Great Reset heeft Klaus Schwab, ik ga zo direct erover hebben, die heeft heel duidelijk, zeg maar, zijn visie erover gegeven. Hij heeft het gebracht als een visie. Ja, er bestaat ook vrijwillig verplichting, zoals de ambtenaren elkaar mee beïnvloeden. Klopt, als je niet doet wat ik zeg, dan moet je wegwezen. Nee, dat bestaat geen vrijwillige verplichting. Nee, het woord zegt het al eigenlijk, Anne. Dat de ambtenaren elkaar mee beïnvloeden. Ja, dat is een manipulatietechniek. Je hebt gelijk. Onderling wordt je ook het gevoel gegeven dat je dan verplicht bent om iets te doen. Je bent niks verplicht om te doen behalve, ik zou zeggen, eigenlijk ben je niks verplicht om te doen. Maar ik zou wel zeggen, behalve elkaar lief te hebben. En liefde soms betekent elkaar corrigeren en met man en kracht als dat nodig is. Oké? Want men moet geen grap doen met onze vrijheid. Of laat ik even zo zeggen, men moet geen grap doen met mijn vrijheid. Oké? Want als dat nodig is, dan wordt het ook, want ik doe niemand, ja, lastig. Ik overtreed niemand hun vrijheid. Oké? Dat moet jij ook doen. Dus dat ben je elkaar wel verplicht. Elkaar in vrijheid te laten en ook niet manipuleren, want dat doen ze ook heel goed. Oké? We gaan eventjes naar de reclame en we komen zo terug, want we gaan met Klaus beginnen.
Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros, en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Oké, we zijn terug. Er is natuurlijk een natuurlijke orde in onze wereld. Maar ook in het universum bijvoorbeeld. Ja? We weten van, oké, rond de 6 uur ongeveer de zon komt omhoog. Moet je je voorstellen dat wij gaan besluiten om de zon te vertellen bijvoorbeeld. Dat is een grap natuurlijk. Maar even voor de analogie, even voor een voorbeeld. Moet je je voorstellen dat wij de zon gaan vertellen van, hé luister, je gaat vandaag om 7 uur omhoog. Ja? Dus dat brengt ons een mate van disbalans. Ja? Dus onze taak is niet om op deze manier orde te brengen. Ja? Ik ga je vertellen hoe je dan daadwerkelijk orde gaat brengen in de wereld. Wij willen natuurlijk, en dat is het probleem ook, hè, dit is de reden waarom wij dan geen geluk, gezondheid, vrede en vrijheid en welvaart kunnen krijgen. Althans, niet degene die dan voor eeuwig zal blijven. Het is altijd een crisis, het is altijd iets, het is altijd pijn, het is altijd lijden, ergens in de wereld. Oké? Dat is een van de redenen ook, omdat wij dan zeg maar op de verkeerde manier mee gaan bemoeien. Oké? Dus er is een vereiste, we moeten dan eigenlijk kennis tot ons nemen. Kennis tot je nemen, begrijpen, dan handelen. Maar de waarheid hebben. Want dat is het hem juist, want heel veel zeggen, we hebben kennis, ja, maar we hebben niet de waarheid. We hebben leugens en op basis van de leugens gaan we werken. Ja, maar omdat de expert dat heeft gezegd. Dat is ook nog iets, hè. Ze komen altijd op televisie als de expert. Ja? Alsof jij niet capabel bent om na te denken. En ook om te zoeken. En op het moment dat je zoekt en je praat op televisie of op YouTube, dan word je gecensureerd. Want het is natuurlijk, niet goed. Het is complottheorie. Huh? Complottheorie. Dan gaan ze zitten zeiken daarover. Ja? Het is een term die de CIA heeft bedacht trouwens. Het bestond niet eens, complottheorie. Maar goed, laten we verder gaan. Dus er is kennis voor nodig. Dat is de pad die men moet nemen. Kennis betekent ook, dat is ook de harde weg. Je hebt geen keuze. Je moet inlezen. Je moet jezelf lezen, meer informatie tot je nemen, zodat je die dingen kan begrijpen. Ja? De samenvatting die ik jullie geef in eigen pad, is dat, een samenvatting. En geloof me, het gaat dieper. Heel diep. Ja? Maar ik denk dat met de samenvatting die ik hier meeneem, dat ik jullie best wel heel veel al geef.
Ja? We hebben al gehad over waarheid. De waarheid is objectief. Het is niet mijn waarheid, jouw waarheid, mensen. Als je dat hebt, dan sorry, ze hebben jou bedrogen. Oké? Sorry. Ja? En er bestaat iets dat gerechtigheid. Want goed en kwaad bestaat dus wel. Want op het moment dat waarheid absoluut is, dan kan je natuurlijk moraliteit bepalen. Dus goed en kwaad bestaat. Ja? We moeten natuurlijk in harmonie. Het woord in het Grieks voor harmonie is harmonia. Het lijkt een beetje op Spaans. Ja? Maar het wordt ook symfonia. Dat is ook de manier hoe we orde moeten brengen. We brengen orde in harmonie met de gevestigde orde. Ja? Want er is een harmonie die plaatsvindt op aarde. Er is een harmonie die plaatsvindt in het universum. Dus alles is afhankelijk van elkaar. En op het moment dat jij in jouw ego denkt dat jij onafhankelijk bent van de rest, dan beginnen problemen. Oké? Het woord betekent samenvoeging trouwens. Ja? Als in eenheid. Je wil tot één worden. Je wil één worden met het geheel. Ja? Je wordt één met het geheel. Dus we moeten, Sherwin zegt hier geweldig, je hebt groot gelijk. Want we zijn niet individuen. Ja? Dus mensen die denken ook, mensen denken van laten we even elkaar trappen, zodat ik omhoog kan klimmen. In het corporate life, bijvoorbeeld, in het bedrijvenleven. Ja? Je bent jezelf ook eigenlijk pijn aan het doen, indirect. Je moet heel goed opletten. Ja? Dieren pijn doen, is allemaal indirect jezelf pijn doen. Maar uiteindelijk, als je dan goed bedenkt, we verstoren de balans. En als de balans verstoord wordt, de eerste die doodgaat, zijn wij. Denk even over na. De eerste die doodgaat, zijn wij. Ja? Dus we moeten dan dus bijvoorbeeld de evenwicht terugbrengen. Dat had ik erover gehad, over evenwicht. Ja? Vanuit waarheid komt men tot een meer holistisch redeneren. Want we hebben gewoon gesproken over de twee hersenhelften. Vandaag gaan we verder erover praten. En dan ga ik je laten zien wat het allemaal veroorzaakt als je dan in angst handelt. Heb ik een beetje erover gehad, maar we gaan dieper in vandaag. Want het is een van de belangrijkste dingen die je moet begrijpen. Het begrijpen hoe je eigen lichaam, je eigen psyche werkt. Want als jij begrijpt, want de andere mensen begrijpen dit wel. Geloof je dat ze bestaan, ja of nee? Als je gelooft dat de donkere occultisten bestaan, ja of nee? Als je gelooft als ze dan iets aan het doen zijn met de mensheid, ja of nee? Maakt niet uit. Dat maakt niks uit. Hun geloven het wel en hun begrijpen het wel. Daar gaat het om. Want op het moment dat hun geloven, of niet eens geloven, hun weten het. En dan ook uitvoeren, je valt automatisch in de val. Zo simpel is dat. Je gaat automatisch mee eens met hun dingen. Ja? Omdat je niet begrijpt hoe het werkt. Oké? Dus in fact, dat is wat ze willen. Ze willen gewoon dat je denkt dat ze hun fantasie zijn. Zodat ze hun gewoon kunnen blijven doen wat ze doen zijn, zonder op het matje geroepen te worden. Dat is wat ze willen. Dus we gaan vandaag hebben over orde. Mensen gaan voorstellen wat orde daadwerkelijk is. Oké? We hebben gehad over de poolgevoelens, mensen. Ik hoop dat je dat niet bent vergeten. Dat je of uit liefde kan handelen, of uit angst. Ja? En we hebben gehad over het brein. De drievoudige brein. Ja, dat was onze vorige podcast. Dus voor de mensen die het meer erover willen weten, zou ik zeggen, kijk even voor het gemak naar het vorige podcast. Dan krijg je die ook meteen mee. Want in principe, al mijn materiaal, die bouwt op elkaar. Dus eigenlijk mag je niet missen. Dus als je vandaag voor het eerst hier bent, ik adviseer je om terug te gaan naar de eerste aflevering. En dan ga je gewoon rustig tot deze aflevering terug zeg maar komen. Dus het brein. Het brein bestaat uit 3 delen. We hebben gesproken over de reptiele brein. We hebben gesproken over de zoogdierenbrein. En we hebben gesproken over de neocortex. Dat zijn de 3 dingen. Dus de reptiele brein is dit stukje hier. Dit stukje, zeg maar, hier kan je zeggen. En de zoogdierenbrein is dit stukje hier. Ja. En de neocortex is dit stukje. Wat ik je ga vertellen, ik weet, het zijn mensen die psychologie hebben gestudeerd. En die gaan allemaal zeggen van ja, dat is allemaal niet waar, bla bla bla. Kan me geen reet schelen. Dit is occulte kennis. Ja. En het gaat verder dan
2000 jaar geleden. Dat mensen dit weten. Laat me jou één ding vertellen. Dat mensen denken dat ze voor het, nu pas DNA kunnen beïnvloeden. Je bent gek. Je bent idioot. Ja, als je dat gelooft. Ja? In de tijden van Egypte konden ze al DNA beïnvloeden. Oké? Daar komt de zodiacfiguren vandaan. Dat je dan zeg maar half mens en half dier bij elkaar kan. Zo ver gingen ze. Daar komen die ideeën vandaan. Het is niet zomaar dat die dingen komen. Oké? Dat konden ze al duizenden jaren geleden. De enige wat wij nu aan het doen zijn is herontdekken. Dat is wat we aan het doen zijn. Dus de definitie die deze mensen hebben over de brein is meer accuraat dan de definitie die we kunnen krijgen in onze huidige boeken van de wereld. In fact, de huidige boeken van de wereld zijn ook corrupt. De meeste. Ze hebben een paar waarheden en de rest, net als de Bijbel ook. We hebben heel veel waarheden en de rest is allemaal leugens. Oké? Want ze moeten dat doen. Want anders kan je de pil niet slikken. Zelfs als je zegt van, weet je wat, McDonald's is eten. Ja, het klopt. Het is eten. Het is een vorm van eten in ieder geval. Maar McDonald's is gezond. Oh, wacht even. Nu ga je wel te ver. McDonald's is niet gezond, mensen. Ja? Dus daar moet je dat. Dit is de occulte versie. Want natuurlijk is de hersenen meer complex dan dit. Ja? Maar we moeten het samenvatten zodat jij het meteen kan begrijpen. Oké? Zo, we hebben de reptiele brein, we hebben de zoogdierenbrein en we hebben de neocortexbrein. De neocortex noemen ze ook de mensenbrein. De mensenbrein is de directeur, moet de directeur zijn. Probleem is, tegenwoordig door angst is het niet. Ja? Dan gaat het de directeurschap, voorlopige hoop ik, voorlopige directeurschap gaat naar de mammel, naar de zoogdierenbrein of naar de reptiele brein. Hangt er vanaf hoe uit balans een persoon is. Hoe kan je, ik krijg hier van Farida, hoe kun je je hier nog meer verdiepen op het gebied van kennis? Nou, dat is een leuke vraag, Farida. Je begint met, weet je hoe ik ben begonnen? Ik ben begonnen met het boek dat heet The Kybalion. Koop dat boek. Het is een leuke investering. Je kan het volgens mij gratis ook online vinden. Oké? The Kybalion. Zo begin je, dat is dan het begin. Je kan hem natuurlijk, absoluut, kan je natuurlijk mijn boek ook kopen, dat zou ik ook zeggen. Ja? Dan krijg je ook wat meer informatie daarover, maar de Kybalion is een hele goeie. Oké? Dat is de start. Oké? En dan, ik zou zeggen, kijk naar mijn podcast, naar mijn materiaal. Je krijgt ook verwijzingen naar andere materialen. Ja? Onder mijn podcast zet ik altijd documenten of boeken die je kan inlezen. Ja? Want er zijn heel veel dingen heel veel boeken die ook wel troep zijn. En wat ik aan het doen ben is eigenlijk filtreren, want ik hou van lezen sowieso. En ik filtreer het beste uit en ik geef je dan om... Ja, nou Anna, je hebt gelijk. Anna zegt, Glenn, ik snap even niet wat je bedoelt met het DNA van half mens en half dier. Ik ben een boogschutter en ik dacht dat het een verbeelding was van eeuwen geleden. Het is beide. Het is ook een verbeelding van eeuwen geleden. Oké? Deze verbeeldingen geven bepaalde kwaliteiten. Ze drukken bepaalde kwaliteiten af dat iemand moet hebben. Oké? Maar dat haalt niet weg dat die wezens bestonden. Oké? Dus dat is een van de dingen die heel veel mensen niet begrijpen. Want ze kunnen, hedendaags, tegenwoordig kunnen ze dat ook doen. Ze kunnen je DNA manipuleren en informatie geven aan je cellen, zodat ze bepaalde karakteristieken in je lichaam manifesteren. In feite, wat ze doen is, ze maken je vanaf geboorte al, geven ze je, manipuleren ze dan zeg maar de cellen, of de DNA, om die informatie te hebben van een mens. En dan krijg je abominaties eruit, heel vaak. Die experimenten worden nog steeds tot de dag van vandaag nog gedaan. Alleen, men weet daar niet van. Ja? Nogmaals, ik heb heel veel informatie tot mijn beschikking. Dus wat ik tegen jou zeg is niet, ik hoef je niet te liegen, zeg maar. Ik ga kijken binnenkort als ik dan, ik moet even kijken hoe ver dat gaat. Hoe spel je dat? Spel wat? Oh, Kybalion.
Oh, dat is een hele mooie inderdaad. Hoe spel je de Kybalion? De K, Griekse I, K, Griekse I, B-A-L-I-O-N. Ik denk dat het zo, de Kybalion. Ja? Ja, de boogschutter. Ja, de Kybalion. Ja, zoek het zo. De boogschutter, die is een... ja, dat is een goeie. Ja, je hebt het gevonden. Ja, Farida, Eva heeft jou een PDF-versie gestuurd daar. Je mag het even downloaden. Ja, ik zou het ook kopen. Het kost niet zoveel geld, joh. Maar je kan het ook digitaal kan je daar krijgen. Om terug te komen op Anna, de Kybalion, sorry, niet de Kybalion, de boogschutter, die was inderdaad al die wezens die half mens, half iets waren, die waren wezens die zijn gewoon eeuwige verbeeldingen. Maar er zijn dingen ook die heel vaak worden gemaakt in het laboratorium. In het laboratorium wordt het gemaakt. Het zijn abominaties. Dit is het probleem dus. Hè? We laten al deze dingen gebeuren. Je weet niet wat allemaal gebeurt achter de schermen. Er worden ook heel veel gruwelijke dingen gedaan met kinderen. Oké? Dus als jij denkt dat wat je hebt gehoord over de Vaticaan, met de kindermishandeling, dat erg is, dan weet je niet wat ze aan het doen zijn daarachter. Oké? Dus we moeten genadeloos zijn met kwaad. Het wordt te veel gedoogd, het wordt te veel geaccepteerd, het wordt te veel gelaten zoals het is. Oh, ik laat het zoals het is, zolang ik een lekkere leven kan leiden, even lekker een kopje koffie kan hebben, dat soort dingen. En dat is het probleem. Dat is het probleem. Ja? Dus we hebben het brein, over het brein gesproken. We hebben de neocortex bestaat uit 2 delen. Ik zeg dat de masculine deel en de feministische deel. Met de feministische deel. En begrijpen, ik ben niet van de partij van discriminatie tussen man en vrouw en dat soort dingen. Uiteindelijk moet je wel leren discrimineren. Ik ga jullie leren volgende week hoe je dat moet doen. Ja? Maar je moet discrimineren. De enige discriminatie die je moet doen is tussen goed en kwaad. Dat is de discriminatie die je moet leren doen. En voor het goede kiezen. Ja? Oké? Dus we hebben de linker en de rechter hersenhelft. Die 2 moeten samenwerken, mensen. Dat is het enige doel. Man en vrouw moeten samenwerken. Ja? Dat is het idee. Iedereen heeft een rol. Ja? Ze zijn nu eigenlijk de omgeving seksloos aan het maken. Dat is ook een programma die ze hebben. Het is deel van wat ze noemen social engineering. Wat Klaus daarover heeft in zijn boek The Great Reset. Oké? Dus die heeft erover het idee dat hij heeft het niet op die manier bij naam genoemd, maar ze hebben het wel op de agenda gezet. Het herformuleren, herdefiniëren van de mensheid. Oké? De mensheid naar hun eigen beeld. Naar hun ideeën. Bon? Dus we hebben dan zeg maar mensen die rondlopen die dominante hersenhelften hebben. Dus mensen die eigenlijk heel erg logisch denken, zijn links, ze gebruiken de linker hersenhelft. Imbalans in de linker hersenhelft of imbalans in de rechter hersenhelft. Mensen die links een imbalans vertonen in de linkerkant van de hersenen, dat betekent dat ze alleen maar alles logisch willen benaderen. Ja? Wat gebeurt met die mensen? Hun hart is eigenlijk dood. Die mensen krijgen ook heel vaak hartaanval, hartinfarct. Want ze begrijpen niet dat deze dingen, de geestelijke wereld en de fysieke wereld, één zijn. Mensen begrijpen dat niet. Daarom kunnen de doktoren ook niet over alles zeggen wat er eigenlijk aan de hand is. Oké? Want ze begrijpen de metafysica, de bovennatuurlijke wereld begrijpen ze niet. Oké? Ze willen het eigenlijk juist aan de kant zetten en proberen alles alleen maar met de fysieke wereld uit te leggen. Ja? En trouwens, als ik dan over meta heb, toevallig heeft Facebook ze hebben een rebranding gedaan en ze hebben zichzelf Meta genoemd. Met een oneindige teken, logo. Dus eigenlijk wat ze zeggen is, we zijn God.
We verklaren vandaag dat we zelf God zijn. Ja? Mensen die niet in de occulte wereld zitten, die zien die dingen niet. Die zeggen, oh, het is allemaal onzin, het is allemaal... Ja, natuurlijk is het allemaal onzin. Maar die logo, die oneindige logo daar... Ik weet niet of je dat hebt gezien, maar in de tarotkaart van de magier zag je die teken daar. Want je hoofd, je hersenen, moet in de hemel zijn. Je moet begrijpen wat de natuurwetten zijn. Oké? Dus daarom, voor heel veel mensen begrijpen die dingen niet. Maar deze mensen die zijn openlijk ons aan het vertellen wat ze aan het doen zijn. Maar omdat ze jou gewoon zand in het oog gooit en zeggen we, ja, het is allemaal fantasie, joh. Het is allemaal fantasie. Ja? En dan je gelooft het, omdat je het niet beter weet. Daarom manipuleren ze ons. Dus de hersenhelften zijn heel belangrijk. Wat je moet gaan begrijpen is dat de linker hersenhelft is heel logisch. Ja? Hart is dood. De rechter hersenhelft is allemaal, alles is emotie. Mensen huilen te vaak ook. Ja? Ze zijn niet in balans. Ze zijn continu aan het huilen. Voor elk kleine dingetje is het emotioneel. Worden ze emotioneel aangetast. Voelen zich emotioneel allemaal... altijd deze slachtofferhouding ook hebben. De mensen die een rechter hersenhelft ook hebben, die hebben ook altijd het idee dat andere mensen voor hun moeten zorgen. Bijvoorbeeld mijn moeder, mijn vader, die moeten voor me zorgen. Of de regering, die moet voor ons zorgen. Ze ziet de regering als een grote vader of een grote mama. Ja? De mensen die rechter hersenhelft dominant zijn, die zijn meestal ook democraten. Laten we elkaar stelen en in één potje zetten, dat noemen we dan belasting. En laten we het gelijk delen met elkaar. Dat is het gevoel van die mensen. Omdat ze dan van mening zijn dat mensen te rijk zijn, terwijl verschil in rijkdom niet moet bestaan. Dat bestaat doordat geld bestaat. Dus eigenlijk de fiat geld. Ik heb een hele 42 minuten podcast gemaakt hierover. Ik leg alles uit over het geldsysteem. En ook over de Belastingdienst. Voor de mensen die dan geïnteresseerd zijn. Oké? Maar het verschil tussen rijk en arm moet niet bestaan. Ja? Maar het bestaat helaas. Dat is dan een feit. Ja? Helaas. Ja? Dus redeneren van ja, anderen hebben meer dan wij. We gaan het potje gelijk delen. Dus laten we elkaar stelen. Want dat is eigenlijk een manier van stelen. Ja? Laten we elkaar stelen. Zonder iemands toestemming iets pakken. Noemen we stelen. We noemen het niet Belastingdienst. We gaan er geen leuke naam geven. We noemen dat stelen. Iets pakken van mensen waarbij je er geen toestemming voor hebt om te pakken. Ja, noemen we stelen. Dat is het probleem. We labelen dingen en denken dat de waarheid anders wordt. Ja, dus we moeten heel voorzichtig zijn met deze dingen. En mensen die linksdenkend zijn, die zijn altijd, laten we de vaderfiguur hebben. Wat doet een vader? Hij beschermt. Dus de regering is daar om ons wat te doen. Om ons te beschermen. Het zijn meestal republikeinen. In Nederlands praat je over links en rechts. Letterlijk linkspartij en rechtspartij. Het is altijd uit balans. Oké? En dan zeggen ze, ja, de regering moet altijd een mix hebben van die tweeën. Ja? Ja, mensen, ik praat niet zo vaak over deze dingen, maar ik ga nu praten over Klaus. Dus ik moet het maar even erover hebben. Oké? Dus we hebben het over wereldvergiftiging. Het idee is, hoe zie je de wereld? Ja? Zie je de wereld uit angst? Oh, iedereen kan me pijn doen, iedereen kan me... dus we moeten deze instellingen hebben om ons te beschermen. Anders zijn we allemaal verdoemd. Ja? Of bekijk je, zeg maar, in het oog van, er bestaat een waarheid. Ja, het bestaat wel. En we kunnen die ook ontdekken. Want dat zijn de twee dingen. Er zijn mensen die denken, de waarheid bestaat niet. Dus er bestaat geen waarheid. En we kunnen die ook niet ontdekken. Dus omdat je dat denkt, dan ga je ook niet zoeken. En die krijg je dus vervolgens, je krijgt het ook niet. Ja? Maar als je zegt van de waarheid bestaat wel. Dus we kunnen die wel ontdekken. Dan krijg je het. Want zoeken is gelijk aan krijgen.
Dat is ook een occulte gezegde. Zoek is gelijk aan krijgen. Dat is de reden waarom Jezus zegt, wie zoekt, krijgt. Ja? Dat zijn wel de waarheden van de Bijbel die ik toch wel moet vertellen. Zodat mensen begrijpen. Oké? Dus, is je wereldbeeld vergiftigd? Ja? Hoe zie je de wereld? Als je de wereld ziet van, er bestaat geen waarheid. En die kunnen we niet ontdekken. Dan ontstaat automatisch een angstgevoel. Ja? Uit die angstgevoel creëer je een wat ik noem dan een modaliteit. Een modaliteit kan je zeggen is een gewoonte. Ja? Het is uit gewoonte. Ja? Het is gewoon jezelf, je persoonlijkheid geworden. Heel gevaarlijk. Ja? En dan krijg je op basis van je inbalans in je hersenbrein, word je dan een deterministisch persoon, ja? Of een willekeurig persoon. Deterministisch persoon zijn de mensen die ook heel vaak gelovig zijn. Ja? Ze zeggen dat God het allemaal moet oplossen. God is de enige die het allemaal moet oplossen. Er is niemand anders, wij kunnen niks doen, we zijn incompetent, we kunnen niks. Ja? En dan krijg je dan zeg maar die imbalans. Ik krijg hier van Anna, geld is het geworden. Vroeger was het elkaar qua materiaal bestelen. Je moet mij bijvoorbeeld reis geven en ik geef jou een doosje lucifer. Ja, als voorbeeld genomen. Daar is dat ook arm en rijk. Ja, maar er moet een egalitaire gemeenschap gebouwd worden, gemaakt worden. Ja? Dat is eigenlijk ook waarover mijn boek over gaat. Over een egalitaire en hoe je dat zeg maar begint, te vormen. Ja? Dus het is een egalitaire systeem, krijg je niet uit geld, introduceren van geld. Want het overvloed hebben is een angstgevoel. Als je te veel hebt, als je te veel zeg maar bewaart, omdat je angstig bent dat je morgen niet hebt. Oké? Dus sparen en dat soort dingen is allemaal uit angst. En ik begrijp ook wel dat mensen zeggen van ja, maar hoe kan je, oké, I get it. Maar begrijp wel dat het uit een angstgevoel komt. En als je uit een disbalans bent, uit een angstgevoel, creëer je automatisch een disbalans in jouw systeem die je dan je lichaam noemt. Ja? Dan creëer je dan een modaliteit van determinisme of een willekeur, wat ik noem een willekeur. Dat heb ik in de eerste eigen padprogramma heb ik dat benoemd. Willekeurigheid en determinisme. Oké? Determinisme is dat alles gebaseerd is op God. Dus je kan zeggen dat alles gebaseerd is op natuurwetten. Ja? Dat mensen zeggen van alles gebeurt, wij kunnen niks doen, je hebt geen invloed. Dat is een hele slechte positie. Of krijg je van de willekeurige idee van ja, wij moeten alles zelf doen. Wij moeten alles zelf doen, we moeten zelf oplossen. Dat is dan een andere kant van de munt. Ja? Als je de angstgevoel hebt. En het heeft te maken met je hersenhelften. Dus een hersenhelft van links veroorzaakt de deterministisch en de hersenhelft van rechts veroorzaakt de willekeurig. Of volgens mij andersom. Oké? Het idee is, je bent uit balans. Dat is het idee. En dan als je uit waarheid handelt, ja, dan creëer je het liefdegevoel automatisch. Want je weet wat de waarheid is. En je lult niet daarover. Punt. Ja? Dan creëer je een houding van schoonheid. Dus, en nu kan je orde brengen. Uit liefde alleen. Je kan niet anders doen. Alleen uit liefde. Liefde is de sleutel. De nummer 1 ziekte van de wereld, ja, is hartaandoeningen. Het is de nummer 1 ziekte waar mensen ook dood gaan ervan. Is omdat, ik noem het eventjes in zijn mystieke naam. Ja, want ze heeft ook een psychische naam. En, en ze noemen het ook psychische centra's eigenlijk. Maar ik noem het op zijn Oosterse naam, zodat mensen me begrijpen. De hartchakra. Het is een soort van draaiklok is het eigenlijk. Het is een psychische centrum. Het is een energiepunt. En die bestaan. Want je bent een en al energie. Daarom eet je, om energie te krijgen. Dus als mensen denken dat ze geen energie zijn en dat het is allemaal fantasie, prima. Maar je eet, stop met eten dan. Want je eet om energie te krijgen.
Dus waarom heb je energie nodig? Omdat je lichaam energie nodig heeft. Oké? Dus de hart heeft ook energie nodig, want anders hoe kan die dan kloppen? Dus als die hartenergie langzamer gaat draaien, dan ga je hartproblemen beginnen te krijgen. Ja? Dus als je de fysieke hart aantast, tast je ook de geestelijke hart. Als je de geestelijke hart aantast, tast je de fysieke hart. Dus als wij geen liefde hebben voor de wereld en voor elkaar, krijg je hartaanval, hartinfarct. Oké? En dit is de nummer 1, omdat mensen niet schelen. Dit is ook wat je hoort uit mensen hun woorden. Het scheelt me niet. Kan me niks schelen. Zolang ik, het is de ikke-cultuur. Zolang ik het goed heb. Zolang ik het doe. En dan vervolgens de wereld vervuilen. En dan vervolgens dieren vermoorden. Ja? Oh, ik hoef het niet te vermoorden. Ja? Laat ze iemand anders vermoorden. Maar ik doe wel mee indirect. Met het vermoorden van die dieren. Ja? Dat is het probleem. Maar hoe kunnen we het anders doen? Dat is dan de zoektocht. Hoe kunnen we het anders doen? Dit is dan eigen pad voor bedoeld. Hoe kunnen we het anders doen? Ik heb hier een oefening voor jou. Voor degenen die niet geloven dat de geestelijke wereld bestaat. Wat ik wil doen is, wij zitten niet alleen maar in 3 dimensies. Dat denken we wel, maar dan zitten we niet. Ik ga je vandaag in de vijfde dimensie stoppen. Dan zeg je, is dat makkelijk? Ja, zo makkelijk. Want daarom, als je dan niet weet wat het is, dan kan je niet daar naartoe. Dat klopt. Ja, want je bent niet van bewust. De eerste, je hebt de 3 dimensies waarin we leven, is lengte, hoogte, breedte. Lengte, breedte en hoogte. Oh, sorry, lengte, breedte en hoogte, ja, of diepte. Ja. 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 Anna zei, oh, wat eng, vermoorden. Lengte, hoogte, hoogte of diepte of breedte, dat is de 3 dimensies. De 4e dimensie zegt, dat heeft Einstein gezegd, heeft ons gepresenteerd, het was tijd. Hij zegt zelfs 3,5, omdat we alleen maar vooruit in tijd kunnen gaan. We kunnen ook terug in tijd trouwens. Maar zover gaan we niet. Maar dat heeft te maken met een andere manier van dingen bekijken. We gaan sowieso in onze geest terug in tijd. Soms als je dan over het verleden nadenkt, dat is eigenlijk terug in de tijd gaan. Maar het is op een bepaalde manier. Ja? Maar ik heb hier een 5-dimensionale kubus voor jullie, zeg maar, hier gezet. Je ziet ook dat er een innerlijke kubus is. Daarom vond ik het ook zo goed. Er is een beweegbare versie hiervan. Het is heel leuk om te zien. Je zegt gewoon 5th dimension cube. En dan zie je dit echt in en uit elkaar gaan. Het is een samenwerking van de buitenkant en de binnenkant. Dat heeft iedereen. Elke mens die rondloopt, heeft dat. En ik ga jou een oefening geven, dat kan je doen wanneer je naar huis bent, want dan heb je ook iets te doen. Je doet je ogen dicht en je zegt tegen jezelf, ik ben geweldig. Ja? Of zeg iets anders, maar geweldig is een leuke woord. Oké? Je zegt tegen jezelf, ik ben geweldig. Zonder dat met je mond uit te spreken. Wat gebeurt er dan? Nummer 1. Je hebt gesproken. Ja? Nummer 2. Je hebt gehoord. Dat is de 5e dimensie, mensen. Oké? Dus, je bent binnen nu van jezelf. Dat is je echte ikke. Dus als je doodgaat, ja, dat blijft. Wat je ziet hier is de fysieke uitdrukking van wat daar binnen is. Oké? Heel belangrijke. Want je wereldbeeld, dat dusgene wat daar binnen is, bepaalt wat buiten is. You get it? So dat is dan het probleem. En als je als persoon een binnen moreel bent, buiten automatisch moreel. Maar als wij collectief binnen bedorven zijn, buiten automatisch bedorven. Collectief. Ja? Dus hou dat in de gaten. We gaan beginnen. Of met Klaus Schwab. Die heeft een boek geschreven, helemaal in het begin. Even kijken, want we hebben hier... Ja. Helemaal in het begin van de coronavirus hebben we dan zeg maar een boek gepresenteerd gekregen van Thierry. Het is een Franse man. En Klaus Schwab is een Duitser. Oké? En hun hebben dit boek geschreven met een soort van
optiek voor wat er mogelijk zou kunnen gebeuren na de pandemie. Zo hebben ze het gepresenteerd. Maar we weten allemaal dat deze Klaus Schwab, die heeft zelfs hij is ook voorzitter van als ik me niet vergis, de World Economic Forum. Ja, hij is de voorzitter ervan. En hij heeft een presentatie gegeven, heel trots, dat hij de herdefiniëring van de wereld heeft veroorzaakt. Dus heeft bepaald, eigenlijk veroorzaakt. Ik ga proberen die film op mijn website te plaatsen ook. Dus dan kan je dat zeg maar zien gezamenlijk met dit programma. Dan kan je daar ook daarnaar kijken als je daar tijd hebt en zin. Dus hij heeft dit boek, ze hebben dit boek inmiddels volgens mij hebben ze weggehaald vanuit het internet. Dus deel ook van censurering zijn het weggehaald. Maar wat ik mensen ook, dus voor degene die me vroeg van waar te beginnen, begint hier. Dit is ook een leuk boek die ik heb gelezen, volgens mij 10 jaar geleden of zo. Het heet Protocols of the Learned Elders of Zion. Ze hebben ook een Nederlandse versie van. Ja? Ze hebben ook een Nederlandse versie van. Goedenavond allemaal, goedenavond Glenn, hoe gaat het? Ja? Ze hebben ook een versie van de Protocols of the Learned Elders of Zion. Oké? Daar praten ze ook heel concreet over bepaalde plannen die men heeft voor de mensen. Het zijn gewoon een groep mensen, ik kan zeggen de 1% van de mensheid, die wil gewoon controle uitoefenen over de grotendeels van de bevolking. En dan zou je vertellen van waarom zouden ze dat doen, want ze hebben ook kinderen, et cetera, et cetera. Je klopt. Er zijn bepaalde redenen waarom ze dit willen doen, die eigenlijk buiten de context van mijn presentatie nu is. Ik zal wel eventjes in het kort vertellen dat ze eigenlijk controle willen uitoefenen en ze willen de populatie zo klein mogelijk onder bepaalde controle zeg maar, krijgen. Oh ja, ik krijg hier dat iemand heeft, Eva heeft op bol.com krijg je het voor €13, de Great Reset. Ja. De Great Reset is te vinden. En ja, daar is het. Ja, ik zou Klaus niet zo rijk maken daarvan hoor. Ik zou gewoon ergens digitaal, ergens online het zoeken. Dan krijg je het moet wel ergens zijn. Oké? Dus een van de redenen, want ze vragen wat zijn de redenen? Een daarvan is controle. Men wil controle uitoefenen over de totaliteit van de mensheid. En dit is geen complottheorie, mensen. Dit is een feit. Ik kan het zelf bewijzen. Ik hoef niet eens jou te vertellen om iets in het verleden te gaan. Alle crises die ze hebben gepresenteerd naar de mensheid toe, want het zijn deze wezens, deze mensen, ja, gaat gepaard met beperking van je vrijheid. Ga terug naar 9/11 bijvoorbeeld, van de dagen van, het is nooit hetzelfde meer geworden. COVID ook hetzelfde verhaal. Wat je krijgt nu is dat er komen maatregelen die je vrijheid weer beperken. Ja, we moeten veilig zijn, bullshit. Ja? Je gaat nooit je vrijheid en ook niet je leven voor iets zo onzeker als veiligheid wisselen. Dat is onzin. Want veiligheid bestaat niet eens. Oké? Want als je in je huis blijft, in de lockdown, komt er een meteoriet, ontploft je huis, daar gaat je veiligheid. Het is niet 100% mensen. Er kunnen calamiteiten en dingen gebeuren en je bent nooit 100% veilig. Oké? Dus er is ook geen reden om je vrijheid op te geven voor veiligheid. Je wordt veilig op het moment dat je moreel wordt. Dat garandeert beter je veiligheid dan dit onzin die ze aan het doen zijn. Oké? Dus deze Klaus, ik ga je vertellen wat ze dan van plan zijn. Dus dit show wordt iets groter, iets meer, iets langer. Oké? Het is een speciale show, deze show, want ik ga deze boek even bespreken. Of dit boek. Oké. Dus Klaus Schwab, die is dan de voorzitter van World Economic Forum. Die gaat in samenwerking met verschillende
landen. En hij heeft zeg maar, zijn ideeën daarover heeft hij besproken in dit boek. Natuurlijk, dit is zijn plan. Dit is zijn idee. Hij heeft het gewoon in het openbaar. Het is geopenbaar, zodat mensen ermee akkoord gaan uiteindelijk. Oké? Laat me eventjes, dit is een citaat uit dat boek. Dit is een citaat. Ja, Anna, je hebt het helemaal. Vrijheid beperken is vrijwillige verplichting. Je hebt het helemaal, dat is het. Ze willen en ze spelen heel vaak ook met woorden. Ze spelen met woorden, jongen, het is echt iets, het is Nederlands eigen. Ja, we noemen het beestje iets anders. Het is geen slavernij meer. Het is gewoon naar je werk gaan van 9 tot 5. Maar we noemen het geen slavernij meer. Ja, dus die dingen moeten uit jezelf komen. Natuurlijk moet je dan werken aan je eigen ontwikkeling. En als je gaat werken, ik werk ook. Je moet uit het optiek van je eigen ontwikkeling werken. Ik werk aan mezelf. Ja? En op basis van aan mezelf te werken, dan krijg je ook allerlei soorten kennissen die nodig zijn voor jouw eigen ontwikkeling. Oké? Maar ik ga eventjes een citaat uit het boek heb ik hier voor jullie. Het is heel erg belangrijk, want de woordgebruik die ze dan doen. En dit is het probleem van de wereld. Als geen enkele macht, dit is hoe hun denken. Als geen enkele macht de orde kan afdwingen. Je ziet dat? Daarom zijn ze aan het dwingen. Ze willen gewoon afdwingen. Dat is gewoon. Ze brengen het alsof het een engel is, maar het is een duivel in disguise. Ja, het is een verborgen duivel. Ja, als geen enkele macht de orde kan afdwingen, dat zegt hij dan, hè, die Schwab, zal onze wereld leiden onder een globale ordetekort. Dat is hoe hun denken. Dus hun zeggen van, als we niet, zeg maar, orde kan brengen door de instituten die we op dit moment hebben, dan krijgen we een ordetekort. Dus er is dan geen orde op de wereld. Dus wat ze zeggen is dat de wereld wordt dan chaotisch. Terwijl nu de wereld chaotisch is. Maar goed, tenzij individuele naties en, dit is voor hun belangrijk, internationale organisaties. Want daar oefenen ze de grootste macht uit. Wereldbank, IMF, de World Economic Forum. Wat nog meer? Je hebt verschillende grote partijen. De World Health Organization ook. Ja? Die rijke mensen zoals Bill Gates, je hebt ook te maken over Oprah Winfrey en Rockefellers en al die mensen, die hebben allemaal hoe je dat zegt, ze zijn allemaal stakeholders van dit soort organisaties. Ze bemoeien ermee in een of andere manier. Dus de internationale organisaties zijn een belangrijke component van dit verhaal. Ja, wat ze aan het doen zijn. En hij zegt, tenzij individuele naties en internationale organisaties erin slagen oplossingen te vinden om beter samen te werken op mondiaal niveau, ja, lopen we het risico van tijdperk van entropie. Dus in hun idee is, dan gaan we achteruit. Als hun de orde niet brengen, dan gaan we achteruit. Nota bene, dit is iets dat hun zelf hebben veroorzaakt. Maar in zijn boek presenteert hij dat alsof hij heeft niks mee te maken. Maar we moeten het oplossen. Wij hebben de oplossing. En als we niks doen, dan komen we in een soort van tijdperk van entropie. Dus we gaan achteruit. In hun hoofd. Ja? Ja, waarin bezuiniging, en dit is wat ze dan gaan zeggen. Ze zijn al bezig met het verhaal van bezuiniging. Bezuiniging, fragmentatie, woede en kortzichtigheid ons mondiale landschap steeds meer zullen bepalen. Ja? Maar ze zijn al bezig met deze dingen die hij zegt te willen ons besparen daarmee. Ja? Maar met die organisatie brengen ze het allemaal tot uiting. Met al die beperkingen die ze allemaal aan het invoeren zijn. Ze krijgen, Anna zegt van, is de internationale organisatie dan ook de Sécurité de Vie? Kan je het even uitleggen wat je mee bedoelt, Anna? En dan leg het even uit wat je bedoelt, dan ga ik uitleggen.
ons landschap steeds meer zullen bepalen, waardoor het minder begrijpelijk en meer wanordelijk maakt. Dus in hun hoofd, zonder hun komt er wanorde. Dus hun moeten er zijn om orde, en dit is het woord, af te dwingen. Oké? En hij heeft een aantal dingen, zeg maar, heeft hij dan gepresenteerd in zijn boek. Wat gaat gebeuren eigenlijk? Ja? Want het concept het is een conceptuele raamwerk, dus het concept is koning. Dit is het concept van alle, hoe noem je dat? Het concept van alle crisissen. Alle crises hebben dit concept als onderliggende kracht. Hetgene die daadwerkelijk, de echte plan kan je zeggen. Het concept is koning, zeg ik altijd. Oké? De onderlinge afhankelijkheid, dat hebben ze dan heel goed gecreëerd. Dus via het internet is de wereld dichter bij elkaar gekomen dat eigenlijk iets goed is, dat is niet slecht. Maar ze gaan misbruik van maken. Daar gaat het eigenlijk om. En omdat wij allemaal onderling afhankelijkheid hebben, dus elke individu, ja, we zijn afhankelijk van elkaar. Iemand die heeft een supermarkt, iemand gaat anders werken. Dus we zijn elke keer afhankelijk van elkaar. Dus wat bedoelt hij daarmee eigenlijk? Is dat als er probleem is in één gedeelte van het web, krijg je een probleem overal. En dat is ook wat ze willen, uiteindelijk. Want dan kunnen ze die controlesystemen in het systeem brengen. Want hoe kan dan, zeg maar, iets dat te maken heeft met gezondheidszorg jou beperken om bijvoorbeeld, ik noem maar wat, te vliegen later? Ja? Omdat je dan te veel uitstoot hebt, ongeacht dat je gevaccineerd bent ja of nee. Oké? Dus dat is eigenlijk het hele idee, de onderlinge afhankelijkheid. En het idee is dat als het moment dat je eentje ergens, zeg maar, disbalans creëert, of ergens, zeg maar, chaos, nog meer chaos creëert, zou ik zeggen, dan krijg je dan een soort systemic risk. Dan krijg je een systemisch risico die systematisch, zeg maar, verder gaat in het hele economie, in het hele systeem van de mensen. Oké? Dus dat bedoelt hij ermee. En hij bedoelt ook de snelheid. Dus in het begin is het altijd heel langzaam. En dan, boom, gaat alles heel snel gebeuren. Dat heeft hij ook heel duidelijk, zeg maar, in het boek, zeg maar, uitgelegd. Het begint altijd zo langzaam en dan gaan we vaart ingeven. Daarom is het van de ene andere dag beginnen de wetgeving en nu vervolgens hebben ze dan de noodwet, die moet dan, zeg maar, in het leven gebracht worden. Alles gaat heel snel. Mensen hebben geen tijd om na te denken. En je moet nu dingen doen. Nu oplossingen. Je moet nu doen en anders gaan we wat? Afdwingen. Daar gaan ze naartoe. En op het moment dat ze niet vrijwillig kunnen afdwingen, gaan ze fysiek afdwingen. Dus we moeten oppassen daarmee. Oké? Dus dan gaan ze de snelheid, ja, gaan ze dan verhogen aan het einde. Dus hoe verder ze gaan in dit proces, hoe sneller ze dan veranderingen gaan brengen. En het cruciale punt, complex. Ja, daarom krijg je zoveel discussies over niet of wel vaccineren. Want ze maken de informatie zo complex. Mensen kunnen niet begrijpen wat wel of niet. Oké? Dus dat is het probleem. Dat is een van de grote problemen. En dan ben je in de war. Want oké, ik weet wel dat ik dit niet mag doen. Ik mag mensen niet dwingen. Maar ze zeggen het niet tegen mij. Ik moet mensen gaan dwingen. Of ik moet dit gaan doen. Of ik moet van mijn baas dit gaan doen. Anders verlies ik mijn baan. Maar waarom dan? Laat me even gaan kijken. Waarom? Wat zit in dit spul? Oh, het zijn allemaal medische termen. Om jou af te schrikken, zodat je niet erin gaat kijken. Dus wij moeten heel voorzichtig zijn met dit soort dingen. Want hij heeft het erover gehad. Complexiteit. We maken dingen complex. Zo complex dat de normale mens niet begrijpt. En waardoor je dan gaat doen wat ik zeg. Want daar gaat het om. Ze willen blindelings mensen ze willen dat mensen blindelings gehoorzamen. Dat willen ze. Slaven willen ze hebben. Nazi-praktijken dus. Ja? En dit is dan een van de dingen die ze dan op macroniveau. Macroniveau gaan ze hebben over maatschappelijk, economisch. Ze hebben geopolitiek, omgevingsreset. Dat doen ze ook met uitstoot.
Dat klopt. Eva zegt, met de angst maak je nooit gezonde besluit. Helemaal mee eens. Ja? Dus de economische reset, ja, dat hebben we al. Dat zijn ze eigenlijk al aan het herdefiniëren. Je werkgelegenheid. Mensen zijn hun baan kwijtgeraakt. Dat hadden ze wisten dat soort dingen. Ze wisten het. Ja? Er worden ook fiscale en monetaire aanpassingen gedaan. Op die niveau komen allerlei soorten aanpassingen. Ja? Terugkeer van de grote regering. Want de regering moet steeds minder en minder macht hebben op de mensen. We moeten meer vrijer en vrijer worden. Wat gebeurt er nu? We gaan de andere kant op. De regering krijgt meer macht. Ja? Ze gaan besluiten wanneer je moet poepen, plassen, wanneer je naar het toilet moet gaan, wanneer je naar bed moet gaan. Ze gaan alles bepalen als je ze toelaat. Als je ze toelaat. Oké? Dus vanaf bezig wordt. Oké, zo Anne zegt vanaf 1534 bezig en wordt om de 70 jaar door de Koningshuis en de rijken zoals Bill Gates geformeerd. Tenminste, dat heb ik. Ja, volgt. Ja, oké. Weer van. Ja, oké, op die manier. Ja, oké. Ja, er is, en volgens mij is het niet eens 70 jaar, by the way. Misschien 70 jaar is een kleinere cyclus. Maar wat Anne bedoelt is dat wat er nu aan het gaande is ook deel van een cyclus. Ja. We zitten sowieso in een hernieuwde cyclus. Een cyclus van een reset eigenlijk. Maar de reset kan een kwaadaardige reset zijn of een hemelse reset zijn. Een hel zijn of een hemel zijn op aarde. Want het is ook het moment om tegen de regering te zeggen van nee, ik geef je minder macht. In fact, wat mij betreft, ga helemaal naar huis. Want we gaan allemaal werken om moreel mensen te worden. Oké? Zo dan heb je hier een maatschappelijke reset ook. De terugkeer van de... En ze willen ook de sociale contract herdefiniëren. Mensen, als je niet weet wat een sociale contract is, ga er maar lekker zoeken. Maar het is een contract dat jij hebt toegestemd. Zonder dat je het weet. Ja? Ik heb het niet toegestemd. Ik heb het ook officieel klaarblijkelijk gemaakt bij de regering en bij de koning dat ik niet meedoet aan het sociale contract. Want het is niet mijn contract. Ik heb nooit getekend erover en ik ga ook nooit mee eens. Oké? Het sociale contract, het concept is dat jij je vrijheid moet opgeven, deels daarvan, ja, aan de regering moet geven. Hoe meer zie je dan jouw vrijheid geeft, hoe meer zogenaamd orde hun kunnen brengen. Dat is dan het deel van het sociaal contract. Alsjeblieft, ga maar lekker kijken wat ze allemaal erin staat. Dan noemen ze ook de grondwet deels. Oké? Waar ze jou ook onderdanen noemen. En het zijn allemaal woorden voor slaven, mensen. Ja? Het is moderne slavernij. Ja? Het zijn allemaal woorden van onderdanen. Je bent een burger. Ja? Niet vergeten, we zijn heel goed in het maskeren, in het dekken van de waarheid. Want dat is het hem juist. Het is gewoon een andere naam voor slaven. Oké? Laten we het beestje bij zijn naam noemen. Dan heb je ook de geopolitieke reset, globalisering en nationalisering. Er is een groep die heel erg pro is globalisering en een andere groep die is heel erg pro-nationalisering. Beide gaan ze gebruiken. Want ze zullen waarschijnlijk, en dit is iets want ik heb dit niet gemaakt, dus ik geef je alleen maar mijn input daarover. Wat ze gaan waarschijnlijk doen is, ze gaan de landen gebruiken als een beperkte manier van controle. Ja? En de internationale organisaties die zijn er om de totaliteit zeg maar op één lijn te krijgen. En naar één richting. Ja? Dus bijvoorbeeld de Wereldbank, IMF, dat soort dingen. Die zullen dan, de World Health Organization, die zullen dan beetje bij beetje meer krijgen als organen die dan de landelijke partijen, dus de landen zeg maar gaan adviseren, et cetera, et cetera. En als je hun advies niet volgt, dan komt er sancties en dan weet ik veel allemaal. Dus dit is een beetje de richting waar ze eigenlijk nu al naartoe gaan. Ja? Dus het idee is, ze willen een wereldwijde regering maken, dat wist heel veel mensen. Maar het is niet zoals heel veel mensen denken. Heel veel mensen denken dat de landen weggaan. En ik durf zelfs te zeggen dat de landen gaan niet weg. Ja, want je moet het gevoel hebben van dat je soeverein bent als land. Je kan alleen maar soeverein zijn als mens, by the way. Maar het gevoel geven aan de mensen dat ze vrij zijn en een soeverein land hebben, die willen ze blijven geven. Want
Anders is het te obvious. Ja, mensen zeggen, ja, sorry hoor, maar dit is eigenlijk de nieuwe wereldorde. We zitten al in de nieuwe wereldorde. De oude wereldorde was de wereldorde van koningen. Oeps, we zitten nog steeds daarin in Nederland, hè? De oude wereldorde. En ze hebben het een beetje nieuw gemaakt. Een beetje gepoetst zo. Een beetje een parlementje daar gezet en zeggen van, oh, nieuwe wereldorde. En nu hebben we vrijheid. Oké? Dat is wat er gebeurt in Nederland. En andere Europese landen die nog een koning verheerlijken. Oké? Dus dan heb je dan de twee partijen natuurlijk. Schwab zat te speculeren over de macht van China en Verenigde Staten. Allemaal onzin. Hun zitten achter al deze landen. Al deze grootmachten zitten ze ook. Dus als China uitkomt als grote macht, zitten ze achter. Als de VS eruit komt als grote macht, zitten ze ook erachter. Het is allemaal onzin. Het is allemaal om naar buiten te laten zien dat er competitie is. Ik noem dit gecontroleerde oppositie. Ja? Ze weten al wat gaat gebeuren. Ja? En de enige is nog, de toneelstuk moet dan gedaan worden, zodat één persoon zeg maar als winnaar eruit komt. En dan kunnen de mensen denken van, oh, die persoon heeft gewonnen. Ja. Oké? Dus dan heb je ook de omgevingsreset. Daar hebben ze ook over gehad in het boek. Luchtvervuiling, die komen allemaal ter sprake. Dus we gaan allemaal regels maken, ook in die kader. Het idee is dat door de lockdown blijf je thuis. Als je thuis blijft, stoot je minder CO2 uit. Want je gebruikt geen auto, geen trein, geen vervoer naar je werk toe. Dus wil je ook in je huis proppen. Daar ga ik zo direct ook erover hebben. Want dan krijg je ook een technologie reset, obviously. Oké? Want er komt ook artificial intelligence. Daarom gaan heel veel mensen ook hun baan kwijtraken. Nou, artificial intelligence op zich is geen probleem hoor. Ja? Het probleem is mensen slaaf maken. Dat is het probleem. Ja? En dan heb je ook de micro-reset. Dan praat je over bedrijven. Regeringen gaan meer inzage krijgen in bedrijven. Ze willen ook dat uiteindelijk dat de stakeholders ook profijt krijgen. Dus niet alleen maar de aandeelhouders. Sowieso bedrijven zou ik zeggen, van die dingen moeten uiteindelijk ook allemaal weg. Oké? Mensen moeten zeg maar, ik heb ook allemaal bedrijven en soms nog steeds gebruik ik mijn bedrijven, want ja, je krijgt geen werk of geen opdrachten als je bepaalde dingen niet hebt. Maar uiteindelijk moeten al deze dingen weggaan. Al deze dingen moeten allemaal weg. Want als ze alleen maar moeilijk worden daarover, dat betekent dat je ook minder vrijheid hebt. En minder vrijheid betekent gewoon van je mag niks doen of ik zou wel denken dat ze nu al bezig zijn met het coronaverhaal. Ze kunnen niet helemaal doordrukken omdat ze andere wetten hebben geplaatst. Dat je dan maar in andere industrieën, bijvoorbeeld in de medische industrie, beginnen ze al te dwingen in Europa dat je dan moet naar hun ideeën. Moet je doen. Je moet doen wat ze zeggen. Je moet prikken. Anders ga je niet werken. Ja, Anna zegt, bij mij is het ben liever in huis dan op straat te gaan slenteren. Ja, dat klopt. Sommige mensen vinden het wel. Kijk, het idee is niet dat je het leuk vindt om thuis te zijn. Het idee is op het moment dat je wel besluit om naar buiten te gaan, kan niet. Ja? En dat moet men heel voorzichtig zijn. Je moet heel voorzichtig zijn daarmee. Oké? Dus ik vind het ook leuk om gewoon achter mijn boeken te zitten en leuke dingen te doen met, mijn leven is boeken lezen en documentaires kijken, et cetera, et cetera. Maar op het moment dat ik naar buiten wil gaan, dan wil ik naar buiten gaan. En op het moment dat ik bijvoorbeeld in een restaurant wil zitten, dan wil ik in een restaurant zitten. Ik kan me niet voorstellen dat Rutte en Pisa's en al die idioten die daar zitten, zeg maar met hun vingertjes te wijzen, mij te vertellen wat ik moet doen. Absoluut niet. Ja? En dan mensen die dan hun onzin ook nog eens een keertje doet. Ik heb zoiets van, als je een politie, militair of weet dan ook die je bent, die je denkt dat je goed doet in de wereld, ja, het is hartstikke immoreel die mensen doen ook. Ja, als de mensen niet begrijpen, gaan mijn materiaal doornemen, dan begrijpen het. Ja. Dat zijn allemaal immorele mensen. Dwingen, doen. Wat ze niet moeten doen is mensen moeten leren ook hunzelf te verdedigen. Dat moeten mensen ook doen in ieder geval. Maar ga gewoon verder hier. En dan heb je ook een individuele reset. Mensen worden gek. Ja. Er worden paranoia thuis. Dat is ook gebeurd. De aantal huisgeweld ging omhoog. In de tijden toen ze dan de lockdown hadden.
Niet alleen maar op de eilanden, maar ook in Nederland. De dingen gingen omhoog, maar daar praten ze niet zoveel over. Daar praten ze niet zoveel over. Ja? Maar thuisgeweld gaat om, omdat de mensen, we zijn niet gemaakt daarvoor. Oké? De dwang is vreselijk. Ja? Dus er gaat morele keuzes gedaan worden, dat klopt. Maar mensen weten niet wat moreel is. Mensen denken te weten wat moraliteit is. Daarom gaan ze dan bepaalde besluiten nemen die niet kosher zijn. De geestelijke gezondheid, dat hebben we ook al gehad. Ja? En dan komt ook, ze gaan ook prioriteren, obviously. Want hun omgeving verandert. Mensen hebben een inherente capaciteit om zichzelf te adapteren, zeg maar. Om flexibel te zijn met je omgeving. Oké. Nu ga ik je echt de orde uitleggen. Een staat van zijn waarin dingen zijn geordend op een manier die overzichtelijk, dus geen dingen verduisteren. Niet liegen dus. Dus de regeringen en die partijen moeten ons informatie niet vertellen. Dat doen ze ook heel vaak. Ze vertellen alleen maar deels van de informatie en de rest houden ze stil. Zogenaamd voor het goede van het geheel. Onzin. Ja? Je moet me alles vertellen, zodat ik weet wat ik doe. Ja? Dus het moet overzichtelijk zijn. Alles moet boven tafel. Ja? Vrij van overdaad. Dus het moet niet overdreven zijn. En het moet duidelijk zijn. Ja? Het is deel van, dus zelfbewustzijn is een noodzakelijke voorloper hiervan. Van de reden. Dat is de bedoeling dat je je derde oog moet openmaken. Daarom moet je zeggen, word wakker mensen. Want het derde oog slaapt nog. Je hebt geen inzicht dus. Ja? In staat om diepgaand te zien wat waar is en het te scheiden van onwaarheid. Dat is de discriminatie die je moet hebben. Je moet gaan beginnen te discrimineren, ja. Ja? En dus is inzicht de belangrijkste staat. Dus nu worden de mensen verlamd door angst. Ja? Een geest die verlamd is door angst kan geen orde hebben. Kan niet. Dus per definitie zijn we nu chaos aan het creëren. Per definitie, chaos. Ja? Omdat wij, op het moment dat wij denken dat iemand anders voor ons de problemen moeten gaan oplossen van de wereld, ja, dan gaan we, of dat de regering ons moet beschermen, dat is angst. Dat wij, zeg maar, moeten sparen en al die dingen, we moeten heel veel dingen doen. Angst, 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 angst. Per definitie kan je geen orde brengen. Het bestaat niet. Ze kunnen niet, angst en orde kunnen niet in dezelfde ruimte zijn. Bestaat niet. Oké? Dus dat ga ik nu uitleggen. Een geest die verlamd is door angst kan geen orde hebben. Het moet per definitie altijd wanorde brengen. Orde is het totale begrip. De structuur en het inzicht van de aard van angst. Daarom heb ik jullie geleerd wat angst is. Ja? Die poolgevoelens, angstige poolgevoelens, wat het allemaal in je hersen doet. Hij haalt het uit balans. En het is een interne proces die uiteindelijk extern gemanifesteerd gaat worden. Dus per definitie, als je uit angst handelt, kan je nooit orde scheppen. Nooit. Oké? Dus dat betekent dat je uit liefde moet gaan handelen. En liefde dwingt niet. Ja? Zo simpel is dat. Dus, met andere woorden, je begrijpt wanorde aan de oppervlakte, maar vooral de grondoorzaken in ons eigen wezen. Daarom heb ik het uitgelegd. Ja? Wanorde is tegenstellingen. Het is altijd tegenstellingen. Daaruit ontstaat conflicten, mensen. Daarom hebben we conflicten. Vaccineren, niet vaccineren. Ja? Ik doe niet mee aan die onzin. Ik doe niet mee, want dat heeft geen zin. Ja? Aborteren, niet aborteren. Weer ruzie, conflict. Ja? Wat is goed, wat is slecht? Ja? Het is allemaal dualistisch. Deze dualistische bestaan is de bron van wanorde. Ja? Dus dit is dualistische. Maar het probleem, de dualiteit zelf heeft geen probleem. Daar heb ik geen probleem mee, want het bestaat, het is een feit. Ja? Het probleem is dat wij één der kanten kiezen. Mensen zijn of goed of slecht. Nee. Je moet in balans zijn. Te goed. Als je te goed bent, dan ben je een slappe idioot. En als je te slecht bent, ben je een tiran. Ja? Je moet de balans hebben in het midden. Ja?
Je bent liefdevol voor iedereen, genadeloos genoeg, maar je laat je niet over je heen lopen. Je laat je sol niet met je sollen. Ja? Dat is de houding dat mensen moeten nemen. Nu ook in deze periode. Ja? Niet lullen met me. Oké? Dus, geen extreme. Dus wanorde bestaat zolang er conflicten, strijd, weerstand, gemakzucht en imitatie zijn. Wij willen allemaal iemand anders zijn. Dat hoeft niet. Wees jezelf. Ik wil niet hetzelfde zijn als Pietje daar aan de buurman hoor. Of aan de andere kant van de, zeg maar, mijn buren. Ik wil echt niet zijn hoor. Ik wil mezelf blijven. Conflicten over ras, geslachten, opvattingen. Ja, vaccin, geen vaccin, abortus, geen abortus, bewust, onbewust. Je gedachten zijn wazig. Je wordt dan in de war. Als het beschutting, je zoekt dan een soort van beschutting. Je zoekt onderdak. In een van des extremen. Een van de extremen zoek je dan een heil. Je zegt, oh ik ben van de partij van abortus. Want dit en dit en dit en dit en dit. Oh nee, ik ben niet van de partij van abortus. Want dit en dit en dit en dit. Ja? Dus hoe kan je dan goed denken als je in de war bent? Dat is het probleem. Mensen uit angst handelen, ben je in de war, gaat niet gebeuren, punt, basta, einde verhaal. Oké? Wanneer de geest vrij is van conflicten of verdeeldheid, kunnen we orde brengen. Dus tot eenheid brengen. Je moet gaan begrijpen dat we één zijn. Dus elkaar dwingen is jezelf dwingen. Wil je ze wel eens dwingen? Nee toch? Nou, dan dwing je iemand anders niet. Zo simpel is dat. En als iemand anders je dwingt, terwijl jij iemand anders niet hebt gedwongen, heb je het recht volgens de natuurwetten. Ik weet niet dat je dat kent. Het is in het Engels de law of non-aggression principle. De non-agressieprincipe. En dat zegt namelijk dat jij mag geen kwaad starten naar je buurman, naar een ander toe. Dus je mag iemand niet dwingen, niet aankomen. De 7 dingen die ik jullie heb gezegd. Steel niet van een ander. Maar op het moment dat je dat doet, heb je jouw rechten opgegeven om beschermd te worden. Dus dan kan de tegenpartij die je dan zeg maar kwaad aan het doen bent, volledige macht om zichzelf te verdedigen. En met alle mogelijkheden die je maar kan bedenken. Ja? God gaat, als mensen geloven zijn, zeg ik altijd, God gaat niet boos zijn op je. Je mag jezelf verdedigen op dat moment. En je mag het doen en corrigeert een daad van kwaad. Want het is kwaad wat ze aan het doen zijn. Oké? Dus de geest moet zoeken en begrijpen. Dat is de houding die je moet hebben. Zoeken is weten om orde te brengen. En dan hoe begrijpt men? Hoe begrijp je? Is het iets intellectueels? Dat is mijn vraag aan jullie. Is het emotioneel of een kwaliteit van geest die observeert zonder mening? Ja? In de eerste instantie, om te leren, moet je observeren. Je moet onpartijdig observeren en alle informatie tot je nemen. Je moet een vurig zijn voor waarheid. Geen grapje mee doen. Ja? Er is een concept in het occulte, daarom heb ik de dode tarotkaart genomen hier. Ja, Anna, je hebt het compleet. Wie goed doet, goed ontmoet. Ja, soms duurt het jaren en daarom willen we niet jaren meer laten duren. Want eenmaal we deze fout maken, dan zijn we echt een lul. Het is klaar. Afgelopen met de pret. Oké? Dus die fout moeten we niet maken. Vrijheid is niet omkoopbaar. Ook niet voor veiligheid. Ja? Voor niks is het omkoopbaar. Ja? Want dan ben je nou veilig, ja, in een kooi. Dat weet je ook niet, toch? Dus ja, sorry mensen, want ik word soms een beetje boos hierover. Maar er is een concept dat heet orde ab chaos. En geloof me, als dit zo blijft gaan, gaan we naar de chaos toe. Maar de pijn en de lijden die dit gaat veroorzaken, gaat automatisch triggeren dat wij naar orde toe gaan. We gaan zelf willen orde hebben. En dan zal mijn lessen waarschijnlijk heel nuttig zijn voor die mensen tegen die tijd. Ja? Want mensen die zijn niet, heel weinig mensen zijn geïnteresseerd in de waarheid en in de waarheid. Want ze denken dat de waarheid niet eens bestaat. Dus laat staan, als ze denken dat ze niet bestaat, dan gaan ze ook niet geïnteresseerd zijn om het te weten. Want in hun hoofd,
Hun bepalen de waarheid, solipsistisch dus. Een heel satanisch concept. Ja, we hebben het erover gehad. Ja, dus het idee is dat ongeacht de keuzes van de ras of het individu, orde zal worden gevestigd. Ongeacht. Het verschil is dit. Willen we pijn of lijden? Of willen we orde hebben in vreugde en vrede? Want dat is wat karma aan het doen is. Het is ons continu aan het beproeven. Oh, je loopt rond en je zegt, ik ben een goed persoon hoor, ik heb niemand niks gedaan. Oh, is dat zo? Is dat zo? Ja? Kijk goed in de spiegel. Kijk goed in de spiegel. Dat doe ik elke dag. En dan vraag ik mezelf af, wat heb ik verkeerd gedaan? Heb ik mensen pijn gedaan? Ja? En aan de dag starten en zeggen van, dat ga ik nooit meer doen. Hoeveel mensen doen dat? Hoeveel mensen corrigeren hun dingen? Heel weinig, want iedereen denkt dat ze gelijk hebben. Iedereen denkt dat. Ja? We moeten het vaderprincipe hebben, dat is orde brengen. Een vaderlijke figuur die brengt orde altijd. Ja? Je brengt orde, je begrijpt wat goed en kwaad is en zegt van nee, dat gaan we niet doen. Klaar. We gaan gewoon goede doen. Ja? We gaan niet mensen dwingen. Ja? Niet te praten over wat de troep is in die prikje. We praten niet eens erover. Maar laten we niet eens erover hebben. Mijn eerstvolgende podcast gaat over de medische industrie. Gaat daarover. Het is niet alleen maar over vaccinatie. Het gaat over ook medicijnen. Oké? Dus ik heb me daarin ook verdiept. Ja? We praten niet eens over de troep die mensen. Het is gif. Meestal is het gif. Oké? Ze houden niet zoveel van je dan je denkt. Ja, het helpt wel een klein beetje, maar dat maakt andere dingen kapot. Oké? Dus, maar als je zegt van, ja, het is je lichaam. Als je zegt van, ja, ik wil toch niet, prima. Dwingen niet. Dat doen we niet. Dat is iemand die orde brengt. We gaan niet dwingen. We gaan geen pasjes introduceren. We gaan die dingen niet doen. Punt. Maar als ik het enige ben die dat zegt, dan gaat het gebeuren, mensen. En dan gaat het snel gebeuren, want niet vergeten. De conceptuele raamwerk. We gaan vaart. Want als we de vaart inzetten, dan hebben mensen geen tijd om na te denken. Maar dat is, terwijl het heel makkelijk is. Nee, we gaan niks doen dat tegen vrijheid gaat. En we gaan ook niks doen. En mag eens een keertje niks doen dat tegen leven ingaat. Ja, heel simpel. En dan zeg je gewoon nee. En als we allemaal nee zeggen, want dat is het dan. Als we allemaal nee zeggen, gebeurt het niet. Het punt is dat we gedogen het allemaal. Oh, laten we toch wel de mondkapje aandoen nu even. Ja? We moeten liefde hebben, dat heb ik. Dit is liefde. Mensen laten begrijpen wat allemaal gaande is. Ja? Liefde is uitbreidende kracht van bewustzijn. Daarom geef ik jullie dit, zodat jullie bewuster worden. Ik ga een beetje afronden mensen, want ik ben bijna 2 uur aan het praten. Wel leuk. En het heeft te maken met intelligentie en het heeft te maken met wijsheid. Ja? Intelligentie heeft meer te maken met een kracht die daar zit, in je al. Die weet hoe alles, zeg maar, moet ordenen. Ja? En uit wijsheid is eigenlijk praten we meer over potentie. We kiezen het juiste op basis van ons begrip. Ja? Dus zijn die 2 dingen die zijn niet hetzelfde. Intelligentie en wijsheid zijn niet hetzelfde. Intelligentie, begrip, wijsheid en kennis zijn niet hetzelfde. Het zijn 4 verschillende dingen. Het zijn componenten van, je kan zeggen wel, dezelfde kracht. Oké? Dus ik ga de lange uitleg even lezen, dan stoppen we hiermee. In onze werkelijkheid is orde mogelijk door wijsheid. Want je weet hoe je juist moet handelen. Deze wijsheid kan worden verkregen door intuïtie of door kennis eigenlijk. Dat is dan wat ik hier bedoel. Het idee van beide is om het denken af te stemmen op het goddelijke intelligentie. Dus je moet het zo zien, intelligentie, bijvoorbeeld jij bent intelligent gemaakt. De informatie om je armen, je handen, dat krijg je in DNA. Maar wat zit onder je DNA? De onderliggende kracht van de DNA. Ja? Dus er is een onderliggende intelligentie die bijvoorbeeld van een zaad een boom maakt. Dus daar bedoel ik met het goddelijke intelligentie. Ja? Dus door wijsheid, ja, kan je gedrag afstemmen met dit. Dus je ziet de natuur, het universum, de mensheid, het ras. En door wijsheid handel je in harmonie, in waarheid. Dus je krijgt mij niet aan de kant van leugens en bedrog. In waarheid. Er kan echter niets geregeld worden
zonder mogelijkheden. Dus je moet de mogelijkheid creëren. Dat kan je alleen maar in vrijheid doen. We mogen niet vergeten dat we ons in het rijk van de mogelijkheid en effecten bevinden. Niet alleen maar mogelijkheden, maar ook effecten. Deze mogelijkheden zijn wild en soms extreem. Dus de keuzes die de mensenras soms maken is extreem. Men zou het inzicht moeten hebben om deze zogenaamde chaos op orde te brengen. Dus terug in orde, in evenwicht, in harmonie, op basis van gerechtigheid en waarheid. Al die dingen die we al hebben gedaan. Dit is hoe wij moeten gaan transformeren als mensheid. Als mens, als individu. Door jezelf te transformeren, maak je deel uit van de transformatie van het geheel. Als we dan geen vragen meer hebben, mensen, wil ik jullie bedanken voor vandaag. Ik heb mijn best gedaan om de Great Reset uit te leggen. Wat ze mee bezig zijn. Als je het niet helemaal begrijpt, kan je terugspoelen. En dan kan je dit nog een keer bekijken bijvoorbeeld. En dan kan je die informatie nog een keer tot je nemen. Er zijn heel veel dingen die ik heb besproken. Het heeft me in totaal bijna 2 uur gekost om al dit verhaal, zeg maar, voor jullie duidelijk te maken. Maar het is wel leuk dat jullie er waren. En ik hoop dat jullie er ook hebben kunnen genieten. Als je vragen hebt, kan je altijd e-mailen. Je kan me altijd via Pika Pika platform bereiken. En als je dan zeg maar boeken wil hebben, et cetera. Ik heb al een paar van die boeken heb ik voor jullie zeg maar gegeven als advies om te lezen. Maar als je nog meer dingen wil hebben om meer informatie te krijgen van wat we allemaal hebben besproken vandaag, laat me gewoon even weten via Pika Pika platform. Je kan deze podcast vinden op de website, op de Pika Pika website en ook op Facebook natuurlijk. Hartstikke bedankt allemaal voor het zijn hier. En zoals de Egyptenaren zeiden vroeger, Kro Ma'at. Dat betekent, de waarheid zal zijn. Zeker weten. Tot volgende week weer.